De coronacrisis griep hut om heen. Ook in Friesland. Een soort mensen vreeg je haar een aan wat de Sionsberg betjutten kan in de zorg. Nou een soort zaken bij grote ziekenhuizen uitgesteld worden. We zijn natuurlijk een polyklinische organisatie. We leveren laagcomplexe polyklinische zorg. In die zin is datgene waarmee wij de ziekenhuizen kunnen ontlasten, is natuurlijk met de planbare urgente zorg. Ja, dat is de niet-coronazorg, maar wel de niet-coronazorg die planbaar en urgent is. Dat is met name de rol die wij denken goed te vervullen. Het is natuurlijk wel zo dat op het moment, en dat is ook heel logisch, alle aandacht en alle kracht ingezet moet worden om gewoon de corona te bestrijden in de ziekenhuizen. En dat is ook iets wat nu prioriteit nummer 1 is. En dus dat is de reden dat ik ook vind dat onze zorg en onze rol, die moet passend zijn en tijdig zijn. En daarmee bedoel ik, eerst is prioriteit nu om met z'n allen te voorkomen dat de corona zich gaat verspreiden. Dat die wordt bestreden in de ziekenhuizen. En dat wordt door de helden daar natuurlijk hard voor gevochten. En op een gegeven moment ontstaat er natuurlijk wel een situatie dat we ook de niet-coronazorg niet langer kunnen uitstellen. En dat is waar wij ook een passende rol in kunnen vervullen. In 2015 ging de Sionsberg in Dokkum failliet, als volwaardig ziekenhuis. Nu is het een soort van polykliniek. Bedden met beademingsapparatuur zet op lege plakken is zo eenvoudig nog net. Oorspronkelijk is Sionsberg natuurlijk een ziekenhuis. Dat is natuurlijk wel zo dat dat al ruim 5 jaar niet meer als ziekenhuis wordt gebruikt. Er zijn hier nog wel klinische afdelingen achter slot en grendel. Daar staan geen bedden meer en dat is natuurlijk ook wel al 5 jaar niet meer gebruikt. Ja, mocht het nodig zijn en wordt er een dringend beroep gedaan op ons, dan uiteraard moeten we kijken hoe wij kunnen helpen. We zullen echt alles aan doen om de mensen te helpen. Dat beroep is nu nog niet ter sprake. En ja, als we daar gehoor aan willen geven, dan moeten we natuurlijk wel ook met behulp van allerlei instanties kijken of we de zorg hier kunnen gaan bieden. Maar op dit moment is er geen klinische afdeling die operationeel is. De verwachting is dat de vraag naar minder urgente zorg, ook na de coronacrisis, alleen maar groter worden zal. De Sionsberg zei er klaar voor te wijzen. Er is een balans, dus we hebben natuurlijk enerzijds hebben we de coronazorg, anderzijds hebben we ook de niet-coronazorg die uitgesteld wordt. En daar zitten zeker ook urgente zorgvragen bij. Die proberen we nu zo goed mogelijk te handelen door ze goed te triëren. Zijn dit patiënten die we moeten zien? Zijn dit patiënten die we telefonisch kunnen spreken? En schatten de medisch specialisten in of ze die patiënten daadwerkelijk moeten zien of dat de zorg even uitgesteld kan worden. Dat is de manier waarop we natuurlijk ook verspreiding van het virus zoveel mogelijk proberen tegen te gaan. Maar ook te voorkomen dat kwetsbare mensen ook in het virus infectie gaan oplopen. Uiteindelijk heb je toch te maken met een groeiende en een stuwmeer aan de urgente niet-coronazorg die blijft. En die uitgesteld is. Ja, en dat is een gevolg, denk ik. Ik denk dat op een gegeven moment echt ook het hele systeem moet natuurlijk bekeken worden. Enerzijds moet die coronazorg, dat heeft prioriteit. Maar we moeten wel ook al aandacht hebben, voor de zorgvragen die nu uitgesteld worden. We moeten toegankelijk blijven voor de huisartsen. En we moeten ik zeg het maar heel plat, geen brokken maken. Dat we mensen die niet coronazorgvragen hebben, dat daar iets mee gebeurt. Dus daar moeten we echt met z'n allen ook over hebben. Ik werk zelf ook gewoon als arts hier, onder andere. En mensen hebben gewoon behoefte ook aan dat de zorg toegankelijk blijft voor ze. Men vindt het prettig dat er in de omgeving zorg is. En men vraagt ook regelmatig, is hier spoedzorg mogelijk? Blijft het hier wel op deze manier? Dus ik kan me wel voorstellen dat gevoel van het is nu niet een ziekenhuis met klinisch bedden. Maar ik denk dat het al heel veel meerwaarde heeft voor de mensen dat ze hier met de kortste toegangstijden ook voor polyklinische zorg in ieder geval terecht kunnen.